De meeste mensen maken niet één hele grote verkeerde afslag. Het zijn vaak kleine stapjes die je maakt. En daarna denk je van, hé, weet je, op welk pad ben ik terechtgekomen? Ja. Je hebt het boek gelezen, Ben, helemaal. Ja. Wat vond je ervan? Ja, ik word... Eerlijk zijn, hè, nu? Ik vond het... Kijk, het zelfhulpboek voor alle zelfhulphaters. Nou, ik ben een zelfhulphater. Ja. Dus, nou ja, het was het mijn zelf. Ja, weet je, ik had... Ja, Je kan er niks mee. Ik vind dit heel moeilijk. Omdat ik me helemaal niet kan... Nou, het is leuk. Ik las het. Ik begon op zondag. Het was ik helemaal uitgerust. Dacht ik, wat een onzin. Wat een troep. Wat een slaat nergens op. Maar ja, nu is het vrijdag. En ik kreeg het dus de hele week steeds drukker. En ik, tot midden in de nacht zat ik dus dingen te lezen. En toen ging ik wel dingen herkennen. Ja, gelukkig. Maar goed, weet je. Ik heb dan... Dan ga ik in het bos wandelen. Luister ik naar de vogels. Ik ontspan. Ik haal één dag door met slapen. En het is klaar. Ja. Dus dat gun ik natuurlijk iedereen dat hij die balans vindt. En dat heb jij dus niet gevonden. Dus toen moest je wat anders. Ja, maar dat is hetzelfde. Stel dat iemand bijvoorbeeld depressief is. Weet je? Als je dat zelf niet hebt, is het heel moeilijk om je een voorstelling te maken wat dat is. He? Dus ik ben blij dat je... Dat zou ook een beetje raar zijn als je alles herkent. Want dit is natuurlijk primair geschreven voor mensen die wel in de ellende zijn geraakt. En ik probeer ze natuurlijk ook een alternatief te geven. Want ik vind ook dat er heel veel zelfhulp is, die ik zelf ook heb gezocht, waar ik niks mee kon. Ik vond het vreselijk slap en vreselijk soft. En ik kwam er gewoon niet uit. En daar is dit ook een beetje uit voortgekomen. Misschien moet je gewoon jezelf af en keer een schoppen op de kont geven. Want je hebt wel tijd waar we daar vaak van je denkt dat je... Het is wel grappig dat je dat zei. Van de week had ik op een gegeven moment... ik moet zoveel doen. En toen dacht ik, wacht, ik ga het gewoon één voor één doen. Ja. Toen bleek het al snel te zijn. Dan had ik het zo afgerond en dan had ik het zo voor elkaar. Met in je hoofd wordt het dan even heel vol. Dan denk ik, en ik moet straks nog weg en ik moet die kinderen ophalen. En dan moet ik nog naar de studio en dan moet ik dit nog doen. En denk ik, gewoon even één voor één even doen. Het was een appeltje. Dat is ook zo, maar mensen zeggen ook gelijk altijd tegen, ik heb geen tijd. Weet je? Ik erger me daar kapot aan. Dat vind ik niemand, geen enkel mens heeft geen tijd voor niks. Bestaat. 90% is flauwekul. Ja. Heb je er ook nog bij? Ja, nou, dat is meer 90%. Maar het is meer een uitdagende vraag natuurlijk. Omdat ik denk dat, weet je, kijk, iedereen die naar het werk gaat en die gaat eerst een Facebook even kijken en die gaat dan dit doen. Weet je, ik denk dat je heel veel van je werk in een veel kortere tijd zou kunnen doen. En als je dan zegt, ja, maar ik heb geen tijd, ja, dan weet je, ik vind het. Waar liggen dan je prioriteiten? Weet je? En ik denk als je je dag gewoon een beetje anders indeelt. En dat is ook natuurlijk in de aanloop naar stress, druk. Weet je? En als je het jezelf maar heel lang blijft aanpraten dat je het druk hebt, dan kom je er ook gewoon nooit uit. Ja, maar Edwin, dat was precies van een boekje. Weet je, soms moet je gewoon lummelen, want dat is ook goed voor je. Weet je? Dus maar weet je, er stonden allemaal van die dingetjes in van je hebt wel tijd. Denk ik, ja, weet ik, maar. Kijk, links heeft ook rechts. Dus het heeft altijd twee kanten. Ja. En dat heb je natuurlijk met die zelfhulpboeken altijd. Ja. Dan denk ik van, ja, weet je, dat geldt voor jou of dat geldt voor... Maar ja, je moet je zelf... kan er eigenlijk niks mee nog steeds. Ja. Jouw bijdrage op het wereldtoneel is nul. Ja. Moet je aanspreken, deze. Ja. Toch? Echt niet, die jongen, jouw bijdrage. Al is het maar een heel klein beetje. Je hebt toch die bijdrage. Jij brengt iedere avond 800.000 mensen in vervoering. En jij hebt de hele wereld in vervoering gebracht met de prachtige programma's die je mee hebt mogelijk gemaakt. Nee, allemaal gelul. Nee, maar kijk, de context waarin het hier staat is... Ja. Mensen zitten in de penarie, weet je. Die hebben een burn-out, die nemen een burn-out coach, weet je. En die gaan dan zichzelf doelen stellen, weet je, om er weer uit te komen. En dat zijn vaak megalomane-achtige dingen. Hè. De plastic ding op, dat zijn hele grote doelen. En de kans dat gaat lukken is nul. Weet je? Ja. En waar ik een beetje moeite mee heb in dat soort zelfhulpboeken, is heel erg dat ze naar dat soort dingen aan het zoeken zijn. Terwijl je al weet dat ook weer een fiasco gaat worden. Weet je? Dus het punt wat ik in dat artikel probeer te maken is, maak nou eens kleine stapjes. Weet je, hou nou eens op met dat soort enorme grote dingen, maar geniet gewoon dat er een morgen is en dat je gewoon kleine dingen kunt doen en probeer daar dan van te genieten. En waarom moeten we altijd van dat soort enorme grote dingen bedenken? Ja, toch weer internationale interviews willen maken, de wereld nog willen veroveren en tegen jezelf zeggen dat het beste nog moet komen. Dat is helemaal niet verstandig eigenlijk. Nee? Dat weet ik niet. En jaag je jezelf mee. Hey, burn-out. En nu? Want nu zit je toch weer op hetzelfde pad. Dat boekje moet je verkopen en je moet overal in. Dat valt reuze mee. Ik heb zulke leuke dingen gedaan daarna. Nee, maar nu. Want nu ben je weer beter. Je bent nu weer oké. Okay. Je bent weer aan het opkrabbelen. Of je bent weer oké. Ja. Ja, maar hoe zorg je dat je weer niet in het oude patroon valt? Visualiseer je toekomst. Daar is je nu weer bezig. Ja, maar dat is ook een cliché. Dat doen alle sporters. Kom op. Dat is logisch. Maar dat weet jij. Ja, jij zit alleen maar vanuit jezelf te praten. Weet je, als één BNR-luisteraar dat niet weet... Nou, dan moet je echt nu de radio uit. Dat weet echt iedereen. Ja, maar ik... Ja. Oké, maar nu. Kijk, je kan wel iets anders gaan doen, maar je neemt altijd jezelf mee. Hoe zorg je dat je weer niet in hetzelfde patroon valt? Omdat als je, wat ik net zei, als je begint om jezelf de schuld te geven hoe je erin bent, ga je andere vragen aan jezelf stellen. Okay. Waarom heb ik dat dan gedaan? En als je dat niet doet, dan kom je gewoon terug in je oude baan. Ja, maar dan kom je terug in je oude baan met dezelfde baas en dan ga je er gewoon weer in. En dat gaat mij nu niet meer gebeuren. Wat ga je nu doen dan?
Ja, ik heb nu, hierna zijn wij met ons gezin zijn we een biologische boerderij gestart. Mm. Zijn we lekker naar buiten geweest. Hebben de boer totaal omgegooid. Dat konden we goed verkopen. En toen, nu zitten we... 3,8 miljoen. Ja. Dat weet jij dan weer. Ja, ja. En nu hebben we een tussenjaar genomen, om het zo maar te zeggen. En wonen wij Curaçao.